het? Goed. Ja. Hoeveelste wist worden? De eerste. Nou, Lokwijnska. Het mooi waar en we gingen genoeg centimeters. En dan ben wij de squad ben we aan zo gauw mogelijk rijden. Doe je hem elke keer? Ja, dat wel elke jaar. Zodra we rijden en dan de eerste 2 dagen na dat de ijsbaan vertrouwd is, dan gaan we het rijden voor de squad bij. En ik ben 12 vandaan, want die is eerste. Want ik wist al dat ik zou verliezen, want hij hier een valse start. Dat vond ik tenminste. En wie is teleurgesteld? Nou, nee, net echt, maar ik ben gewoon een beetje teleurgesteld. Omdat daar een valse speler had. Ja. Maar Twad is toch ook heel goed? Ja, Twad is ik heel goed. Ja, nou, Lokwijnska. Ja, doe ik. Klaar voor de start. Af! Ja, dit is goed. Kom maar, terug. Ja, dit is goed zo. Nou, Lokwijnska met de eerste prijs. Ja. Ja. Hoe ging het? Goed. En ik vond het wel leuk. Ja? Ja. En ik net dacht dat ik woon hier. Want ik moest zelf van Keun. En die zit op kunstkaats en die had er zo niet op zitten liggen. Daar heb ik van woon. Ja. Maar dat is wel hutsen, is? Ja. Goeie. Hoi. Wat ben je onder, man? Ja, ik ben even op struin. Op stream? Ja. En hoe werkt het dan? Nou, ik wacht dat per maand op Skopje komen. Oké. En wat zie je hem dan? Nou, wat roemt ging hier zijn. Aha, en is dat een maat van mij? Nee. Oh. Nee. Je komt straks persoon die met nou is nog even niet. Goeie. Ah, goeie. Ben je onder, man? Ik ben maar een kroon erin. Zo, doe je dat wel eens vaker? Ja, ja, hoe gaan we even? Nee, ik heb een beetje hard best en even een wat elektrisch online. Zo, Aha. en daar ga je mooi. Even Ja. lekker horen.
Dus ja, doe handen. Dus dat is je maat? Ja. Dan moest je steeds nog eten. Nee, ik bezoek wel even in het warpje. Dit is hem net, hè? Dit is weer Noor. Dit weer Noorden. Oké. Iedereen hier zit in het dorp maar ook wat te praten. Oh ja, ja, en ik ben niet aan Krijkenboot naar Dwarp. Ik kom nou even terug Dwarp. Ja, als je dan niet treffen, dan praat je eens even, hoor. Ja. Nou, dan heb je hun erachter, dat is dan ik wat... Ja, maar die zijn altijd te praten, niet waar, hè? Ja, dat... Wat bloeit er dan iets? Of, Nou, dat weet ik net. Dat hoop ik net van Naning. Nee. Maar dat is al een probleem. Nee, als je een Naning hebt een bouwbedrijf, maar die heeft op het hele woord een thee. Oh ja. Dan hing je me door. Mijn telefoon. Wat is er maar in telefoon? Wie de pukcode kwijt. En toen? Toen moest ik bellen. Naar die meisken. Maar ja, die telefoon die het net. Nee, maar de huistelefoon. Wat zo? Wat zou die meesten toen? Wat mijn pukcode weer. Wat is dit voor doelloos gesprek? Echt weer. Nou, dat begint toen die pukcode. Ja, maar jij kreeg wat, we hebben toch niet in? Ja, oh ja. Ja. Mensen stingen ik een te praten, hè, op het dik. Ja, dat doen we meestal ik wel hier. Ja, dat doen ze meestal heel... Ja, gebeurt dat wel vaker? Ja, dat gebeurt wel vaker. Dit waren die hebben altijd zo'n soort hoen. Ja. Nou, hij had ik een hoen. Oké. Maar ik niet, maar mijn broer die wil graag wel een hoen, dat een golden retriever. Aha. Maar dat voel ik niks. Oh. En mijn had ik net, dus. Dus hoe is dat dan oplost? Nou, ja. Wij hebben al een babykat gekregen bij, Een babykat. ja, uit Baaien bij het Cerkwaai. Maar dat is heel wat oors. Ja, dat was. Wie die broer daar dan wel tevreden mee? Dat was, ja. Ja. Maar hij is dus net de maat, hè? Nou ja, ik wil hier maar net 10. Nee, precies. Hey, ik krijg keuze, ik moest naar de winkel daar. Aha. Maar die stond niet in de eigenlijk natuurlijk omdat die jongens hier stonden, nog net. Nee. Ja, ik wel. En heeft er dan niet een favoriet? Nee. Als hij een saf vaak nee zegt, dan bedoelt hij vaak ja. Nee, hij is mijn maat. Die hier die ik op de film zet. Oh ja, die jongen met die koptelefoon. Nee, die op de fiets zit. Oké. Dat is die maat. Ja. En meer ik net. Nee. Wietse ook toch? Huh? Wietse ook toch? Ik had het over Wietse. Oh, ik dacht... Oh, daar komt er. Nou, daar komt er allemaal de hoen. Aha. Ja, Axel. Wat heeft hij? Etsoep. Is ik een blauw uit? Ja. Wat nou? Hij kwam met zijn knie tegen mijn ogen. Nou ja, als je die hoen, als je dan het balzaam heet dan springt hij op je. Nou ja, toen kwam ik er een als het ware. En ik sprong, ik dacht ik hoe heen sprong, maar dat die meeste kwam. Ik kwam in kribbeltjes in egel. Aha. Ja, nou ja. Dat was sierlijk. Ja, hij er wel wat van opknapt. Ja. Je oogschaduw, hè, Alexander? Nou jongens, bedankt. Ja. En succes met studeren vanmiddag. Ja. Hoi. Hoi. Kijk, ik ga rennen, ja? Laat hem al. Wat jij mag, ik ga rennen.